c'est un hommage à Shlomo Venezia, ce que je vais faire. Mijn presentatie is een eerbetoon Nous aan allons Shlomo parler maintenant des Venezia. témoins, des We Sonderkommando. gaan het Alors nous hebben sommes over arrivés aux getuigenissen van victimes, slachtoffers c'est-à-dire in zondercommando's. les protagonistes des Sonderkommando. Dus de protagonist eigenlijk in mijn Je verhaal pense pas is qu'il y a Shlomo Venezia. catégories, c'est-à-dire Ik denk dat les er nazis, 3 categorieën les zijn. victimes De et la nazi's, zone de grise, slachtoffers les en de Sonderkommandos. Les grijze Sonderkommandos sont des zone. victimes. Nu, de zondercommando's zijn ook slachtoffers. Ze En hebben geen zin in die grijze zone, maar het zijn ook slachtoffers. Shlomo werd geboren in Thessaloniki Il était de nationalité in italienne. 1923. Hij was Et alors, uit de il a Italiaanse assisté à la ghettoisation et nationaliteit. la déportation des Juifs Hij de la heeft ville. de Il deportatie n'était pas déporté en parce qu'il était de italien. ghettovorming voor de Joden Et avec meegemaakt. l'aide du consul Zamboni, a déménagé met behulp avec van de environ consul 200 autres Zamboni. juifs avec passeport italien à Is hij Athènes. samen met een C'est-à-dire, il est honderdtal passé de la zone andere allemande Joden met à la zone van contrôlée par Italiaanse les afkomst Italiens. Mais kunnen après onderkomen le 8 vinden in de septembre zone die onder het 1943, Italiaanse les bewind nazis stond. arrivent à la De capitale grecque, dont nazi's les juifs kwamen echter italiens aan in perdent Athene toute protection. en de Italianen Alors, il verloren est op dat moment arrêté alle en bescherming mars die zij hadden genoten tot 1944 dan. avec toute la famille dans la grande In synagogue 1944 d'Athènes, werden ze envoyé samengedreven in dans la de prison de la synagoge van ville Athene et déporté en zij à werden Haïdari gedeporteerd naar Haïdari et à Birkenau. en Lors Birkenau. de la sélection initiale, sur la Na Judenrampe, de sa oorspronkelijke mère, selectie sa sœur Marika et l'autre petite sœur Martha werden zijn sont moeder en zijn immédiatement 2 envoyés à la zussen chambre à gaz. onmiddellijk naar de Et lui, son gaskamers frère et sa gebracht. sœur Rachel Hij en entrent zijn à broer en Birkenau. zijn zus Rachel Shlomo werden naar, of et son Rachel frère werden sont naar Birkenau inclus dans le gestuurd. camp de quarantaine. Zij Et werden après in une quarantaine courte période de geplaatst quarantaine, en na een sont korte periode in sélectionnés quarantaine ensemble et, werden pour zij faire partie du geselecteerd Sonderkommando. om deel te Et je gaan lui uitmaken demandais, van een les zondercommando. nazis, qu'est-ce qu'ils t'ont dit? Et il m'a dit, vous faisiez partie de En ce moment du de Sonderkommando. nazi's vertelden hem dus dat hij vanaf dat Alors, moment zou gaan deel uitmaken pas dans van le een document, zondercommando. peut-être, mais dans le langage, oui. Aussi les nazis. Ils parlaient de Daar bestaan geen Sonderkommando. documenten Ils van, comprenaient maar pas dat wordt wel overgeleverd. Shlomo est d'abord Shlomo affecté à travailler au bunker 2. Ça, moest c'est très eerst in de intéressant. bunker Au 2 bunker werken. 2. Dat is interessant. Et puis, comme il avait dit coiffeur à l'arrivée, Hij was een kapper il est obligé de couper les cheveux en hij des moest dus de femmes qui étaient haren scheren van de après, vrouwen en au de kinderen. crématoire 3 et 2. Daarna moest hij in slachthuis Il 3 fait cette werken. terrible tâche principalement Hij dans le kreeg de crématoire vreselijke 3, mais taak aussi alors dans le te 2. werken in Mais son slachthuis frère 3, maar ook dans le in 4. Et bunker son 2. cousin, Dario Zijn, Gabbai, dans le 5. 4 et 5. Broer en vriend werkte in bunker 4 en Il 5. avait une connaissance Dus de hij tout le crématoire. En plus, kende, il hij a had travaillé ervaring au in bunker verschillende crematoria en Et in alors, bunker il connaissait 2. toute la zone Dus hij de kende Spergebied. heel de zone Dus van il het bien, Spergebied. toute cette zone. Alors, bien sûr, il fait partie de la révolte d'octobre. Hij maakte natuurlijk ook deel uit van de opstand in oktober. Il a la chance d'entrer à l'intérieur. En hij had het À geluk l'intérieur du crématoire 3. te werken in le crematorium 3. crématoire pas touché par Het was het la crematorium révolte. waar niet tot Surtout opstand grâce werd à son overgegaan. capo, Lemke. Je vais Vooral dire dankzij quelque zijn chose capo, Lemke. Alors, il n'est pas tué dans ce jour-là, Hij werd dus mais niet vermoord maintenu die en vie et dag, complété le travaux de liquidation des cadavres. maar hij werd in leven gehouden om dus het werk met het verwijderen van de lijken verder te zetten. Des crématoires eux-mêmes. En hij werd zelf ook ingezet bij het vernietigen van de crematoria. Les jours où Dus op commence 17 la, januari begon évacuation du de camp, evacuatie Shlomo, van avec het son kamp frère en et son Shlomo cousin en zijn Dario, broer en zijn neef, qui devait être tué comme tous les die dus hommes eigenlijk du commando, vermoord moesten parviennent à worden, échapper zoals à alle la leden van de surveillance des Sonderkommando, SS et de ontsnapten aan de se joindre SS à un groupe en de konden prisonniers zich voegen sur bij le een point groep d'être gevangenen, envoyés dans le camp à l'intérieur du Reich. terwijl men dus aan het werken was binnen Exactement het comme a kamp. dit le fils de Léon Cohen. De zoon van Leonard C'est-à-dire, Cohen il heeft était het dans ook gezegd. le bloc 11 Zij zaten in blok 11 du camp D, van kamp D. camp des hommes.
dus in het kamp van de mannen. En zij hadden begrepen dat er iets niet in orde was die dag in januari. Dat er iets bijzonders was, dat er iets aan de hand was. Wat ging er gebeuren, vroegen ze zich af. Maar goed, ze bleven in de barak. En normaal gezien zouden de kapos zeggen, je moet hier blijven. En in dit geval hebben ze dat niet gedaan en zijn zij buiten gegaan. En dat is wat ik wel heel opmerkelijk vind. 9 jaar geleden zijn wij de eerste keer naar Abraham Dragon gegaan in Israël, niet ver van Tel Aviv. En het eerste dat Shlomo vroeg aan Abraham Drago was: wat heb jij gedaan op 17 januari? Ik was daar. En jij? Wel, Abraham Drago heeft verteld wat er toen gebeurd is, tot in het kleinste detail. En dat strookte helemaal met het verhaal dat we kennen. Hij zei, ja, ik heb helemaal hetzelfde gedaan. Hoe kan het dat jij ook hetzelfde hebt gedaan? Dus de twee broers Drago en de twee broers Venetia hebben hetzelfde gedaan, zonder te weten dat die andere groep met dezelfde activiteit bezig was. À la question, non? Alors, bien sûr, il arrive à Mauthausen. Wanneer zij aankwamen in Mauthausen. Et ça, c'est très intéressant. Informeerde hij naar zijn broer en dat is heel interessant. Zijn achternaam werd daar iets anders geregistreerd, namelijk als Benetia. Want zijn broer was bang dat hij erkend zou worden. Er was altijd wel iemand die vroeg, wie heeft er bij de zondercommando's gewerkt? Jullie moeten jullie gaan aanmelden om bepaalde werkzaamheden te verrichten. Dus hij had begrepen dat de SS die registratienummers, die tatoeages, dus niet hadden. Dus hij heeft gewoon zijn naam veranderd. Alors, le jour après, il a été déplacé dans le Nebelwagen de Melk et de Ebenzee, verplaatst naar Ebenzee. libéré par les troupes américaines. En dat werd dan bevrijd door de Amerikaanse troepen. Le jour de la libération, le médecin Op de dag van de bevrijding werd Shlomo geveld door TBC. Hij werd verzorgd door een Joodse organisatie en hij bleef nog 6 jaar in revalidatie in verschillende ziekenhuizen in Italië. Helemaal alleen. Het is dus 6 jaar lang dat hij vreselijk geleden heeft. Daarna leerde hij Martha Kaufman kennen. Dat was een geweldige vrouw. Zij was erg levendig, ze had 3 kinderen. Maar pas in 1992 heeft zij toegegeven dat haar man deel uitmaakte van een zondercommando. Want dat was dus werkelijk iets merkwaardigs. Dus zij erkenden wel dat zij Joden waren, dat zij overlevers waren, maar niet dat ze in het zondercommando hadden gezeten. Ik zat in Milaan en zij zat in Rome en op een dag waren er moeilijkheden in Rome. De neonazis hadden een antisemitische aanslag gepleegd op een aantal Joodse winkels in de Joodse wijk. En dus de Italiaanse televisie ging interviews afnemen. Er waren overlevenden van Auschwitz die geïnterviewd werden en ik kwam dus ook op tv. En ik zag, kijk, daar is Shlomo. De journalist vroeg aan hem, wat deed u in Auschwitz? En hij heeft gewoon gezegd, ik zat bij het zondercommando. Ik stond daar. En ik dacht, dit is niet waar. De ochtend daarna was ik er nog niet goed van. Ik ging opzoeken, ik zeg,
Shlomo zat jij bij het zondercommando. Le journaliste dit, mais qu'est-ce qu'il faisait le zondercommando? De journalist vroeg, ja, wat deed zo'n zondercommando dan? On travaillait avec le corps. Et le journaliste fait, oh, alors, lui il travaillait avec le corps, comme ça, hein? Dus hij zei, wij werken met de lichamen. Ja, zei de journalist, u werkt met de lichamen, ja. Dat was eigenlijk alles wat er verderop gezegd wordt. Dus de journalist had er helemaal niets van begrepen wat een zondercommando nu precies was. Maar wij begrepen helemaal niet waarom zei Shlomo dat hij bij het zondercommando zat. En zijn vrouw vroeg hem ook, Shlomo, zondercommando, wat betekent dat allemaal? Dus zij wist het eigenlijk ook niet. J'étais là, Shlomo, on a dit, bon Shlomo, maintenant tu dois parler un peu, hein? Dus ik zeg, ja kijk Shlomo, dan moet je nu even je verhaal wel doen. Parce que la société n'était pas... Want daar wisten we dus eigenlijk niets van en de maatschappij begreep er ook helemaal niets van. En plus, il a dit, il voulait pas comprendre. Il avait raison. Hij had gelijk dat hij het zei, dat hij er vooruit kwam. Dan hebben wij het eerste interview gedaan, dat in totaal 3 dagen duurde. 3 jours, complet. Et était la première témoignage de Shlomo. De eerste getuigenis van Shlomo duurde dus 3 dagen, nam 3 dagen in beslag. Ik zei daarna tegen hem, kijk, je moet terug naar Birkenau gaan, weet je dat? En hij zei, ja, dat besef ik. En dan moet je doen alsof je mijn capo bent. En hij stemde daarmee in. En we zijn dus naar Birkenau gegaan. Voor een eerste keer. En daarna is hij nog 57 keer teruggegaan naar Birkenau. En ik was daar 54 keer bij. Et la chose vraiment très intéressante, c'est que wat ik vooral interessant vind, is dat zij ensemble, nous avons fait ça, il a porté à Birkenau tous les hommes politiques italiens. Alle Italiaanse politici naar Birkenau heeft geleid. Dus het is belangrijk dat politici dat soort reizen ondernemen. En dus niet enkel andere studiereizen. Vooral de minister van Onderwijs en Universiteiten. Dat was belangrijk dat die daar eens ging kijken. En vooral ook de eerste minister natuurlijk. Notamment le ministre de l'Éducation, mais surtout dus de minister van Onderwijs, maar ook de lerarenverenigingen. Dus het was belangrijk dat we niet vanuit de leerlingen gingen vertrekken, maar vanuit de leerkrachten. En dat leerkrachten dus cursussen konden beginnen, want dat bestond nog niet in Frankrijk, in Duitsland. Het bestond pas vanaf 1994. Dus wij waren werkelijk pioniers op dat vlak. Finalement, nous avons convaincu Shlomo à faire un film. Uiteindelijk heeft Shlomo een film gemaakt. En 1 boek. De film is de film bij uitstek geworden over de Italiaanse Shoah. Daarna heeft zijn neef nog de film gemaakt met Spielberg. Parce que tout le monde demandait 3000 dans la chambre basse et son cousin a dit oui. En iedereen zei, 3000 in de gaskamers. Ja, zei zijn neef. Maar Shlomo zei, nee, je bent gek, dat is niet waar. Lui était un témoin formidable. Maar hij was een geweldige getuige. Hij vertelde enkel over die dingen die hij zelf gezien had en niets meer. Dus als het voor hem er 1000 waren, dan was dat zo. Als anderen dan zeiden 4 miljoen, nee, dan zei hij nee, 1000. Nu wil ik een beetje gebruik maken van beelden.
Dus hier zien we Shlomo. Shlomo à droite. Rechts, aan de Son rechterkant. frère Zijn broer gauche, links. Maurice et Dario Maurice Gabay au centre. en Dario Gabay Trois in het Grecs midden. Het zijn et 3 trois Grieken Sonderkommando ensemble. uit het Sonderkommando. Et ça, c'est normalement Shlomo avec la politique et les écoles. Dat was Shlomo met een aantal politici, ministers en ook wat afgevaardigden van scholen. Minister van Cultuur. Quand on pouvait encore aller au crématoire. Dat was toen je nog naar het crematorium kon gaan, zoals je ziet. Et ça, c'est lui. En dat is hij opnieuw. Toujours avec moi au bunker 2. Samen met mij bij bunker 2. Au bunker 2, très important parce que dat is heel belangrijk, want quelle était la différence de l'utilisation du dankzij bunker hem 2 hebben dans la we première kunnen phase et achterhalen dans la deuxième phase. dat het verschil hem zat in bunker 2, in de eerste fase en de tweede fase. Sur ça, mais comment dire, la deuxième phase, par exemple, on ne savait pas qu'il y avait In pas de de tweede baraques. fase wist men bijvoorbeeld niet dat er nog geen barakken waren. Il n'y avait pas des rapports En er entre les bestonden zondercommando's et geen les verbanden victimes, les tussen de gens qui allaient zondercommando's à mourir. en C'est-à-dire, les zondercommando's étaient de cachés slachtoffers. Dus de jusqu'au moment où zondercommando's tous les werden gens verstopt op entraient. op het moment dat alle mensen pas binnenkwamen. les quatre, parce qu'on avait seulement deux en 1944. Er waren nog maar Et alors, 2 gaskamers in die tijd en dus de zondercommando's die gingen dan naar buiten en die begonnen te werken. Alors nous avons compris, par exemple, Dus wij hadden zo begrepen. comment dire, je dois dire quelque chose sur l'apport. Ik moet iets zeggen over de la deur, contribution que Shlomo a donnée of au over de monde bijdrage, des excuseer, die Shlomo Ça, c'est heeft très gedaan aan non? deze, par exemple, aan de kennis le daarover. rapport entre, Dus over les zondercommando's de et les verhouding victimes, tussen de zondercommando's en de slachtoffers. double, c'est-à-dire Dat was een dans dubbele la verhouding. il y a, on peut le dire, deux In de operatie arbeidsjoden, Reinhard waren er 2 soorten arbeidsjoden. Diegene die in het kamp van de levenden werkte en de andere die in het dodenkamp leefde en werkte. Dus in de uitroeiingszone. Dus de eerste groep die had contact met de gevangenen, met andere gevangenen, maar die anderen niet. Die kregen enkel te maken met de doden. Sauf dans le bunker 2. Hier in dit geval hadden de zondercommando's contact met de andere gevangenen voordat die zouden sterven. En hier niet, in bunker 2 niet. C'est intéressant. Dat is een belangrijk punt. In crematoria 2, 3, 4, 5 werkte zij in de zaal waar men zich moest uitkleden. Maar hier wil ik nog iets over zeggen later. Dit is Shlomo. Hij praat hier tot scholen, tot politici, dat doet hij altijd. Et ça, c'est quelque chose que je crois qu'on doit un peu discuter en futur. Wat ik denk dat we in de toekomst nog moeten bespreken met het comité van onderwijs in Auschwitz. Is het volgende. We kunnen niet enkel met documenten werken, maar het is wel een essentieel onderdeel. Kijkt, u ziet dat hij daar documenten in handen heeft. U ziet dat hij daar een tekening, een werk van David Olaire vast heeft. En Shlomo vertelde over hem, ja, dat was een goed man, maar hij werkte niet veel hoor. En ik moest dan voor hem werken. Dus hij had een ironisch gevoel voor humor, het was geweldig. Alors, ça c'est quand nous avons fait le film. Toen we de film maakten, nous avons fait la reconstruction. Zijn deze foto's genomen en dan daarna zie je hier de reconstructie van het crematorium. Il est resté la première fois 17 jours à Birkenau. De eerste keer is hij 17 dagen in Birkenau gebleven, samen met mij en nog een ingenieur. Et een fotograaf de la politie, de la police scientifique. C'est-à-dire italienne. Een Italiaanse wetenschappers. En
comment dire, qui était habitué à photographier. We zitten dus met die fotograaf en die was eigenlijk gewend aan het fotograferen van lijken. Hij had die speciaal gezocht en gevonden en meegenomen naar Birkenau. Et là, nous sommes, vous savez bien, comme historien, Als historica weet u dat nous sommes heel goed, mevrouw. dans le lager D. En daar staan we dus bij lager D, les deux blocs, 11 et 13. waar twee blokken waren, 11 en 13. Il expliquait exactement. En daar kon hij dus exact uitleggen le 17 janvier. Alors, hoe hij daar op 17 januari is buiten geraakt. Hij wist hoe die barakken in elkaar zaten, hoe mensen daar buiten konden, wat de kapos precies deden. Want in dezelfde periode moest hij elke dag in de barak of in het crematorium zijn. Hij logeerde ook in, hij verbleef in het crematorium. En na die periode van 17 dagen is hij teruggekeerd naar de barakken. Dat is opnieuw Shlomo. Normalement, on travaillait avec les documents d'Auschwitz. Normaal werken we met documenten uit Auschwitz en hij controleerde alles. Zo is hij nu eenmaal. Tu ne pouvais pas faire quelque chose. Ik kon niets doen, want hij stond altijd te kijken, te controleren of alles wel in orde was. Het is gewoon geweldig. En dat deed hij tot aan zijn dood. Alors, avec lui, nous avons fait cette reconstruction. Alors, wij hebben deze reconstructie samen nous avons gemaakt. travaillé 2 ans avec Jean-Claude. We hebben 2 jaar samengewerkt met Jean-Claude Brissac. Et normalement, Jean-Claude, il y avait beaucoup de documents qui venaient de la Russie. Jean-Claude veel documenten die uit Rusland kwamen. Il y avait aussi des documents qui venaient d'Auschwitz. Uit Auschwitz kwamen. En ik moet zeggen dat ik dacht dat hij alles gestolen had. Je dois le dire, parce qu'il y Dat moet avait ik des zeggen, plans want originaux. hij had originele plannen van Auschwitz. Pour moi, dans les années, je crois, 70, in de jaren 70 zijn die plannen naar buiten gekomen. Men weet niet van waar die komen. Non, mais quand je vu de documents et des plans. Toen heb ik dus originele documenten en plannen gezien. Hier, quelqu'un a dit gisteren zei iemand dat il y a des documents qui sont du musée d'Auschwitz documenten zijn uit het museum van Auschwitz à Erfurt. Die teruggingen naar Erfurt. En dat weet ik. Die zijn in Auschwitz geweest, kwamen dan in handen van Brissac en dan bij Erfurt. Maar het was niet zo. Het was ook niet van top. Die documenten kwamen niet vandaar. Dat zijn documenten die gestolen zijn. Dat staat vast. Alors, avec lui, avec Shlomo, nous avons fait ce travail de reconstruction. Samen met Shlomo hebben we dus die reconstructiewerken aan het crematorium uitgevoerd. En hij dacht dat comment dire, il y avait une chose extraordinaire à Auschwitz. Er iets bijzonders was aan Auschwitz, namelijk de reconstructie van een Vous savez, la maquette de Auschwitz, c'est dus u kent die maquette van Auschwitz wel, die bevindt zich in Washington, in Yad Vashem. En nog een ander deel bevindt zich in Londen. C'est une œuvre formidable. Het is een geweldig werk. Regardez la visualisation. Dat is een visualisering. En dat is nodig. We moeten visualiseren wat we gezien hebben. Dus we hebben daar samen aan gewerkt om een visualisering te maken. Alors, avec lui, nous avons pris trois documents. Dus wij hebben ons gebaseerd op 3 documenten. Hij had het eerste. L'archive de la top. Parce qu'avec het tweede was het archief van nous de top. étions chez le fils de Top. Want Brissac was een van de zonen van Top. Zijn vader heeft zelfmoord gepleegd. Maar hij had dus alle
kopieën van zijn vader. Dus wij konden met al die exemplaren werken. Al die kopieën van plannen die gemaakt waren voor Auschwitz, maar ook andere documenten. Dus met al die plannen kunnen werken. En we moesten ook werken met de stukken van Euler om dus die visualisering te realiseren. Dus wij hadden een heel aantal goede, nuttige bronnen. Het belangrijkste is het volgende. Ik ben blij dat er hier ook historici aanwezig zijn. Dus u ziet op deze foto van crematorium 2. On voit, c'est la chambre à gaz, non, la première. Il y a rien. De gaskamer in het eerste gedeelte. En daarna hebben wij le même chambre à gaz dezelfde gaskamer. Hoe is dat gezien? Met une chose, n'a pas aucun intérêt. Mais trois met 4 zaken waarvan 1 eigenlijk niet zo belangrijk is. De colonne d'émission de Cyclone B. Après, il y a de uitstoot van Cyclone B. Shlomo a dit toujours, Shlomo zei altijd dat de visualisering de la chambre à gaz van de gaskamer qui c'est là devant le crématoire 2 à die zich bevond voor crematorium 2, dat eigenlijk niet correct was. Avec cette photo, dus wij hebben gewerkt met deze foto, samen met de ingenieur. We hebben projecties gemaakt. Nous avons fait toutes les projections. Ici, il n'y a pas le travail de projection, mais nous sommes arrivés à faire ça. En uiteindelijk was dit het resultaat. Mais sont adamiers aussi au crématoire 2. Dus de gaskamers bevonden zich niet op 1 lijn, maar daarachter, achter crematorium 2. C'était pas en ligne. Parce que 2 fois, je suis allé à aider les dus 2 keer hebben wij gezien dat A en D... Oui, je devais porter les bouteilles et lui, il versait le Cyclone B. Mais moi et une autre, zich daar bevonden en... donner lui les bouteilles. Zij vertelde dat het om flessen Cyclone B ging, die hij dan moest leeggieten. En op basis van die herinneringen hebben we dit dus kunnen verifiëren. Dus op basis van de verhalen van Shlomo konden wij op wetenschappelijke basis achterhalen wat nu precies de locatie van die gebouwen, die gaskamers was. Het is een werk dat we samen hebben kunnen verrichten. Dus hier weer een visualisering. Sont adamiers, mais sont pas régulaires. Sur le crématoire 3 sont plus réguliers. A été fait après. Dat daar in die gaskamers er regelmatiger staan opgesteld. Et alors, toutes les visualisations doivent être faites. Dus al die visualiseringen moesten gemaakt worden, moesten bekeken worden. Avec cette nouvelle, comment dire, oui, position. Met in gedachten die nieuwe positie van crematorium 2. J'avais parlé une fois avec monsieur Piper. Ik heb een keer met meneer Piper gepraat hierover en het is natuurlijk zo dat er 4 zijn en dan nog eens 4 die op 1 lijn staan en 4 die niet op 1 lijn staan. Daarover hebben we uitvoerig gepraat en dat zijn zaken die we met Pressak besproken hebben en ook met de ingenieur, die dus samen met Shlomo werkte, samen ook met zijn broer en zijn neef. En wat bleek nu? La part finale, les cheminées, la part finale des colonnes. De schoorstenen bevonden zich op een andere locatie. Vous allez faire un travail de mesure sur ça. Als u gaat meten, op die schaduwen gaat meten, dan ziet u dat die meer dan 3 meter lang zijn. Dus het zijn helemaal geen kleine schoorstenen. Les grilles avec leur ombre. Dus dat zijn eigenlijk die schoorstenen met hun schaduw erbij.
Dat zie je vanuit het vliegtuig. Zondercommando's hielpen ons om een historisch en wetenschappelijk onderzoek uit te voeren. Alors, quand nous avons fait le film, dus dan hebben we een film gemaakt. Shlomo fait un travail fondamental. En plus, il a nous donné des autres idées. Gaf ons ook wat nieuwe ideeën. Par exemple, la aération, désaération du crématoire. Bijvoorbeeld een nieuw idee in verband met het crematorium. Het was geen wetenschappelijk element, maar hij zei ja, we zullen maar één buis en 2 systemen voor de gaskamers en slechts 1 voor het zandsysteem. Aération et désaération, et de l'autre côté, en vert, seulement la aération. C'est-à-dire aussi tous les choses qui dat was dus een nieuw idee in verband met de ontluchting. En zo had hij nog een aantal nieuwe ideeën die hij bijbracht. Dus bijvoorbeeld, er waren... La désaération dans la chambre à gaz. Er was ontluchting in de gaskamers, maar hoe bewerkstelligde men dat? Was dat dan door die schoorstenen? We hebben allemaal gezien dat er 2 schoorstenen zijn, die 2 blauwe schoorstenen, en die andere die zijn verbonden met de 2 verschillende luchtkokers voor dus verluchting. Le système de l'eau. Alors, dan was er nog een watersysteem. Je crois qu'ils ont découvert que c'était très dangereux, le cyclone B. De zondercommando's wisten dat cyclone B heel gevaarlijk was en dus maakten zij een waterafvoersysteem voor de gaskamer dat er helemaal anders uitzag. Het is helemaal niet vergelijkbaar als met de rest van de systemen in de gaskamers. Dus dat is een bedenking die we te danken hebben aan de overlevenden van de zondercommando's. Maar nu moet je even Shlomo bekijken. Tutte quelle persone che erano già destinate a essere eliminate appena arrivate, naturalmente sempre donne, bambini, anziani e persone malate, disabili, venivano qua. Qui c'erano le SS attorno? Qui attorno c'erano delle SS, sempre naturalmente con delle fruste, con dei bastoni per picchiare la gente, come arrivava qua. Allora questi si incanalavano, diciamo, in questa maniera e scendevano qua sotto. E qui sotto stiamo andando adesso alla camera dove si svestivano. Qui, come vedete, entrando qui, cioè non manca respiri. La première fois. Vedete tutte queste pareti qua, lungo le pareti, c'erano delle attaccapanni. Ogni attaccapanno aveva il suo numero. Il tedesco, ormai quando la maggior parte della gente era qua dentro, faceva dire a uno dei prigionieri della nazionalità delle persone che erano arrivate di appendere i loro abiti e di ricordarsi bene il numeretto dove appendevano la roba, di modo che quando uscivano trovavano tutto quanto la roba che avevano lasciato là, altrimenti si sarebbe creato molta confusione e avrebbero perso la roba e non voleva che succedesse una cosa del genere. E in questa maniera, logicamente, lui convinceva di più la gente che stava andando soltanto per fare la doccia e dopo la doccia tornavano indietro e avrebbero trovato la loro roba al loro posto. Di tutto questo era tutto una menzogna. Qui ci sono tutti questi mattoni che le rovine, appunto, dopo che l'hanno fatto saltare per aria, se non che entrando in questo atrio dallo spogliatoio si mettevano appunto nell'atrio, di fronte c'era un montacarichi dove veniva coperto al momento che la gente passava e poi a sinistra c'era un'altra porta dove metteva dentro questa camera dove dovevano fare la doccia, invece era la camera a gas. Questa camera con le docce erano delle docce finte
e la gente quando entrava dentro la prima cosa che faceva cercava di accaparrarsi una doccia, si metteva sotto strofinandosi pensando che da un momento all'altro veniva l'acqua, invece l'acqua non veniva mai. Qui davanti. La porta era qua, l'uscita era esattamente qui. C'era una sola porta in questa camera? Una sola porta e siccome era proprio a piano, diciamo, con la terra fuori, si vedeva soltanto quel tombino dove appunto immettevano dentro questo Zyklon B, il gas. Quanto era grosso? Vous avez vu, il était formidable Dus u ziet, hij kon het geweldig vertellen en hij zei geen woord te veel. Dat was werkelijk geweldig. Deze film werd getoond in het festival van Berlijn, ook in Toronto. Dus iedereen leerde de Sonderkommando's kennen dankzij hem en ook dankzij zijn boek, want dat is vertaald in 30 talen, zelfs in het Chinees. Ik heb nog 5 minuten. Avec lui, nous avons fait alors sont des petits films de reconstruction. Dus dan hebben we nog een paar kleine filmpjes die ik wil laten zien over de reconstructie die we samen met hem hebben gemaakt. Regardez, ça c'est la reconstruction faite. Dus dit is de reconstructie die we hebben gemaakt op basis van Euler. Dus in de richting van Top. Het is een suggestief parcours dat we hier doorlopen. Het imiteert welk parcours de mensen onderweg naar de gaskamers aflegden. Des images de synthèse. Nous avons fait la reconstruction exactement comme lui il disait. Dit is een reconstructie exact zoals hij zei dat het was. Dragon, we hebben dat ook overlopen met de broers Dragon en met anderen. Par exemple, pour faire l'atrium. Maar om het atrium dus bijvoorbeeld te maken, met de exacte juiste ingang, en dat was een hele klus. We wisten niet precies waar wat moest komen. Er was een soort gordijn om dus de assen van de lijken te verbergen. Op een keer heb ik Shlomo gebeld en gevraagd welke kleur het gordijn had. Wel, dat had u me moeten vragen in 1944 en niet nu. En hij hing de telefoon op. Ja, als ik dat dan aan Shlomo vroeg, dan zei hij, ja, het was groen, dat was legergroen. Et la première partie. Deuxième partie, l'intérieur de la chambre à gaz. Dan het tweede deel, binnenkant van de gaskamer. Normaal zouden we niet geweten hebben hoe die eruit zag van binnen. Voor de grote gaskamers dan toch hebben we een reconstructie gemaakt die u hier ziet. Dus het waren een 20-tal seconden, want het moest niet meer zijn dan dat. Maar ziet u dat eens? Dat is dus de gaskamer in Birkenau, zoals die gezien werd door de Sonderkommando's. De kolommen waarin dus het Zyklon B zat. Dus kijkt u maar, dit zijn de verschillende perspectieven. Verluchting, ontluchting, bovenaan en onderaan. En de valse touches, die lijken verbonden te zijn, maar die zijn eigenlijk slechts vastgemaakt. En die details zijn heel belangrijk. Maar het ongelooflijk is dat in die kleine details David Euler, die ook allemaal in zijn werk verwerkt heeft. En hij tekent hier zelfs eigenlijk Shlomo. Dus je ziet hier Shlomo die aan het werk is, de eerste op de linkerkant, degene die de haren afschoor.
Dus u ziet daar die kolommen ook, die zuilen. Exactement. Dus die zijn exact getekend zoals ze eruit zagen. En dat is dan de reconstructie. Et de fotos. En dan nog 2 foto's, dat is Mandelbaum. We hebben 3 dagen bij Mandelbaum gespendeerd. En het was eigenlijk spectaculair om die 2 samen te zien, Shlomo en Mandelbaum. Want Mandelbaum geloofde de dingen die Shlomo vertelde niet. En omgekeerd. Ben je daar zeker van? Zeiden ze dan tegen elkaar, heb je niet een klein beetje last van Alzheimer? Dus dat was leuk om te zien. En dan hier ook weer een ontmoeting met Shlomo. Dus u ziet ze hier allemaal samen. Wij hebben 4 dagen bij deze mensen gespendeerd. En Shlomo staat daar weer achter om te kijken wat er allemaal gebeurt. Dus het was een ontmoeting met andere elementen, andere leden van de zondercommando's. Herkent u ze hier? Het is de dag waarop Gideon met de zondercommando's daar was. Dus dat zijn de zondercommando's van Gideon Graef. Gideon, kan je even zeggen wie dat zijn? C'est Eisenschmidt, les frères Dragon, et après, mais sont tous les survivants du Sonderkommando. Dus dat zijn alle overlevenden van de Sonderkommando's die Gideon uit Israël had gehaald. En we hebben met hen ook samengewerkt. En dan is er nog iets, Gideon, dat je nog nooit gezien hebt, dat wil ik even tonen. Dat is Shlama Dragon, die een foto neemt van bunker 1. Want hij geloofde niet dat daar een huis was waar de mensen leefden. En dat is een van de bewijzen van het bestaan van bunker 1. En ik heb aan Gideon gevraagd, aan Shlama, waar was die bunker? Hij is onmiddellijk vertrokken, zonder iets te zeggen. En hij is daar naar gaan kijken en hij zegt, maar daar staat een huis bij. Hij kon het niet geloven. Hij zei, ik moet daar een foto van nemen. En hij had nog nooit een foto genomen in Birkenau. En daar dus wel. Hij nam een foto en daarna heeft hij een dag niets meer gezegd. En dus effectief, voor hem stond dit. Exactement quand... Bon, je vais terminer. Goed, ik ga hier afronden. Maar het laatste dat ik nog wil zeggen dat niemand weet, is dat Shlomo ook consulent is geweest voor Roberto Benigni in La Vita e Bella. En wij hebben ook met Roberto samengewerkt, want hij wilde dat om 2 redenen. Namelijk, het was de realisatie van een droom van hem. Hij wilde een kind redden. Dat was de droom van elke zondercommando. En de tweede reden was dat hij wilde dat het werk van Benigni, die hij ook kende, hij wilde dat diens werk dus een droom bleef. Mama, je voulais faire voir. Er is nog iets dat ik wil tonen. Terminé, c'est Shlomo avec Roberto sur le set. Het is een foto van Shlomo met Roberto op de set. Het is misschien een zwaar bestand. Maar goed, mijn eerbetoon aan Shlomo is afgelopen.